muziekwereld is natuurlijk een hele aparte wereld. En zeker met mijn soort muziek is het ook niet echt heel makkelijk. Maar het is gewoon ook, je hebt heel veel mensen die heel goed zijn. I can hear the guitars playing lovely tunes every time that you walk in the room. Ik weet niet, ik denk dat mensen denken dat het misschien wel makkelijk is omdat ze, weet je wel, in Zeeland heb je natuurlijk Raccoon en Bluff. Op zo weinig inwoners denken ze, nou ja, weet je wel, dat is wel heel makkelijk. Maar ik denk dat het toch wel heel knap is wat die jongens doen, omdat ze het al ten eerste zo lang volhouden. Danny Vera uit Middelburg is muzikant. Hij treedt 2 keer in de week op in het televisieprogramma Voetbal International. En hij tekende onlangs een platendeal bij het label Excelsior. In 2003 scoorde hij een nummer 1 hit in Turkije. Maar in Nederland blijft het commerciële succes voorlopig uit. Ik werd aangenomen op de Rock Academie. En toen ik daar aangenomen werd, dacht ik wel van nou, misschien kan ik toch wel wat. En daar ben ik na een jaar mee gestopt en toen kreeg ik een platencontract bij Universal. En toen dacht ik van nou ja, nu is het wel, nu sta ik van de dam. Nou ja, het ging best wel heel goed even, een jaar, zo, half jaar. En ja, nee, toen ging het weer niet. Reorganisaties en dat soort dingen. En singles die niet door radio worden opgepakt. En ja, dan is het snel klaar. Then I drift away into the magic night. I softly say a silent prayer. Ja, ik heb wel een gitaar waar ik wel emotionele waarde aan hecht. Die heb ik ooit eens in Amerika gekocht. Met mijn moeder. Maar ja, het is ook hetzelfde merk als deze. Het is Gretsch. Daar speel ik altijd op. En ja, die is ook uit 67, dus dat is wel tof juist, omdat het een oude is. Maar voor de rest een favoriete gitaar. Hoe besluit jij wat jullie hier spelen? Ja, dat ligt er een beetje aan. Soms door de actualiteit van de dag. Ik heb dus net gelezen dat George Jones, een oude countryheld, is overleden. Maar die maakt een beetje langzame muziek. Het moet altijd wel een klein beetje uptempo zijn om de uitzending mee te openen. En soms spelen we wat van mezelf. En Wat gaat het vanavond worden? Every Time You Walk in the Room van... ja, de Searchers hebben het bekendgemaakt, maar het is eigenlijk van Jackie DeShannon. Dankjewel. Ja. Ja, het is niet zo moeilijk hoor dat hij het weet, want hij zit achter zijn laptop. Ik maak dit niet groter dan wat het is, weet je. Ik ben gewoon behang in een voetbalprogramma en ik ben al lang blij dat Johan mij de kans heeft gegeven dat ik hier een deuntje mag komen doen. Ik vind Bluff een hele goede professionele herhaling van zetten. Ik geloof dat het hele strand vol stroomt als ze een keer spelen. Maar als je 1 nummer van Bluff gehoord hebt, heb ik ze allemaal gehoord. In dat kader vind ik Raccoon veel beter dan Bluff. Maar Danny Vera is een beetje de loser. Die blijft maar in de marge rommelen. En ik vind dat niet terecht. Ik vind het gewoon heel leuk. En ik mag spelen wat ik wil. Niemand bemoeit zich met mij. En, ja. En wat ik zeg, dan ben je voor 1,5 miljoen mensen op televisie. Dus je wordt wel herkend. En herkenning is altijd goed. Misschien zou het voor Danny verstandig zijn om een beetje commerciëler te denken. En eens een paar hele geschikte covers ergens weg te jatten. En die gaan vertolken, waardoor hij een hitje heeft en wat airplay op de radio. Heb je je naam gevestigd, dan ben je in de positie dat je ook je eigen liedjes kunt gaan zingen. And now you go back to him. And I go back to black. Woehoe! Danny Vera. Zing nog een liedje voor mij.
Danny Vera. Want als jij zingt word ik blij. Volgens mij moet je op gaan schieten. Danny Vera. Dat is een van mijn grootste hits. Er zit een speciale tekst aan. Het gaat over mezelf. Het was heel erg emotioneel om dat te schrijven. Maar het is uiteindelijk een knaller geworden. Voilà. Yes, I'm headed for the city to meet my destiny. Programma's kunnen altijd stoppen, formats kunnen veranderen, mensen kunnen ermee stoppen. Dus je kan zomaar zonder deze gig komen te zitten, wat ik nou al 4 jaar doe. Dus dat is best wel... Maar ja, goed, dan levert dat weer nieuwe uitdagingen op en dan ga je weer wat anders doen. Zit erop? Ja, zit er weer op. En nu? Rob Stenders, hè? Elke vrijdag. Ja. Nou, zij gaat zo meteen zingen. En er is geen tape of iets dergelijks waar mensen vaak mee meezingen of zoiets dergelijks. Ze is hier gewoon uit vrije wil gekomen en ze wist eigenlijk niet precies wat ze moet gaan doen. Ik heb nou al medelijden met je, maar dus dan begeleid ik ze even. We doen Nobody's Wife, hè, geloof ik. Amsterdam is voor mij niks. Dan word ik gek. Het is veel te druk. Ik ben al zo autistisch als de kleren, dus dat gaat in zo'n stad niet werken. Nee, ik moet gewoon lekker terug naar huis en lekker rustig rondje met de hond doen. En dan krijg je inspiratie voor nieuwe dingen. Ik denk dat ik in Amsterdam te veel afgeleid zou worden. Het is veel te druk, veel te veel mensen op een klein... Wel een hele leuke stad. Ik ga er graag naartoe, maar voor mij Middelburg, hè. Woe! And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there, if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Als ik mezelf goed kan bedrijven in de muziek, dan hoef ik geen commercieel succes. Is het geen miljonair te worden? Nee, het zou wel leuk wezen. Weet je wel, ja, als je financieel onafhankelijk bent, is het altijd tof. Maar, ja, het brengt ook een hoop zorgen, hè, met zich mee. Moet ik een heel duur huis kopen, moet ik dure auto's, moet ik weer allemaal verzekeren en bewaken en zo. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying, if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. Trots. Ik weet niet dat ik al best wel lang volhoud in de muziek. En dat ik al 9 jaar gewoon een fijne relatie heb. En dat is ook altijd moeilijk te combineren in deze business. Haven't you heard about the only one who hesitated much too long? Remember when you were so young? You said nothing, you were dreaming of. Om dit te doen totdat ik doodga. En wel natuurlijk met enig succes, want anders is het natuurlijk ook minder leuk. Maar dit wil ik wel gewoon graag doen. En ja, eigenlijk gewoon een goed leven hebben in die, nou, zeg maar gemiddeld 80 jaar. Dreamer, don't get